nodig. Dames en heren, 4 keer 11 jaar vorig jaar, hè. Schrijf in de agenda alvast, hè. En ze hadden het gas, dat wil ik laten vertellen. Ja, ze hebben geen gas. We zijn nog op tak audio aangenomen om de gelijkverzorging. De regel door de techniek, dus dat is altijd goed. Weer tikken dan even verder, dat kunnen we ook niet. Dat is geen probleem. Maar ze staan in de vreugde van onze week. Kom in de buurt op, dames en heren. Kom maar. Voor een applaus voor de Roepoepers. Obbeeg. Ja, dat komen ze. Gewoon in allerlei verschillende kleuren. Boa's, groenten. Niks is te gek voor ze. De haren gevarieerd, zie je niet dan. Ja, ook dat. Die waren afgedaan zijn. Er zijn meer boa's hier dan in de gemeente Zitterswijk, heb ik het gevoel. Ja, dat denk ik ook. Ah, we gaan een beetje vooruit zo, dan ziet je nog niet. Even een beetje heen hebben voor de film. Ziet u heen voor de film eerst. We gaan het niet langer maken dan nu, die glitter. Even splieten. Voor de film. We gaan een film kijken. En we verder niet genieten. En dan ook denk je genieten. Oh, wacht, ze zijn er compleet. Wow, leuk. 4 keer 11 man ook te bieden. Niks erbij. Doe een casual opgelost. Heb je eens gezien? Ja, ook, hier zit Hier ook te bieden. er zit van hier gaas mannen waar we erin gedaan. Ja, goed zo. Schitterend. Goed. Nou, wat is het? Slag wij in. Oh. Kijk, nog in de kijk. Zet hem aan. Nou, dames en heren. Se me quitó el pinche sueño, a las 3